Na het behalen van de titel barstte er een ware volksfeest los rondom Eindhoven. Eerst in het stadion van Zwolle, daarna op de platte kar, op het Stadhuisplein en ook in de binnenstad. Overal was er een rood-wit feest gaande. En bij veel feesten hoort weinig slapen. En dan hebben sommige mensen kleine oogjes. En dat was in de spelersgroep van PSV niet anders. Ja, een kort nachtje gisteren denk ik. Ik heb het gevoel dat vandaag weer een kort nachtje gaat worden. Ja, dat weet ik wel zeker. Dat gaat het zeker worden. Vertel eens net, rondritten met de bus door de stad. Kun je iets beschrijven? Ja, eigenlijk geen woorden voor, maar het is gewoon geweldig dit. Ik bedoel, als je kijkt hoeveel mensen op zoiets afkomen en hoeveel emoties er loskomt bij die mensen. Ja, dat is gewoon geweldig om te zien. En ik ben zo blij dat ik dit mag meemaken en ik hoop het nog heel vaak in mijn leven mee te mogen maken. Want ja, dit smaakt zeker naar meer en het is gewoon een geweldig gevoel. Meer kan ik eigenlijk niet van zeggen. Hoeveel foto's, hoeveel selfies heb je gemaakt vandaag? Ja, ik heb het zelf niet bijgehouden, maar ontiegelijk veel. En die ga ik zeker heel goed bewaren ook, want dit zijn momenten die ja, voor heel je leven meeneemt. En gelukkig kan het in dit tijdperk kan je gelukkig heel makkelijk foto's maken en filmpjes maken om het allemaal goed te herinneren. Dus dat wordt denk ik geen probleem. Sta je hier, duizenden mensen, vrouwen en vriendinnen boven. Ja, beter kan eigenlijk niet, hè? Nee, top. Fijn ook dat je familie erbij is. Dat die ook meemaken wat jij meemaakt, voor een gedeelte in ieder geval. En ja, dat is gewoon top hoe het is geregeld. En ja, natuurlijk alle mensen. Snel binnen. Ja. Succes, jongen. En dan moet de selectie weer door, want iedereen wil natuurlijk met het team meegenieten. Dan kijken wij nog één keer naar beelden van het Stadhuisplein. Gewoon omdat het zo mooi was.